Seguidor de 24horas.com, nós estamos aqui na Rotterdam, onde a bus de seleção de Curaçao acaba de chegar. Onde nós também damos é fanático na oportunidade para firma t-shirt, para sacar portrait e nós também ganhamos par de entrevista exclusivo com um jogador e treinador. Dick, hoe voelt u zich vandaag? Nou, het is in ieder geval mooi weer. Hetzelfde weer hebben we in Aruba en op Curaçao. Dus het is een beetje wennen. Ja, Maar ja. we kijken ernaar uit om te beginnen. Hartstikke goed. En hoe was het helemaal aan het begin, toen dit nog niet helemaal waar was? Hoe was dat in uw hoofd? Omdat u heeft dit allemaal voor zich gezien, neem ik aan. Nou, ik niet alleen. Ook vooral met de voorzitter van de bond. Gilbert Martina. Als die er niet had geweest, dan had dit ook niet geweest. Want die heeft echt vanuit niks heeft die sponsors gevonden, et cetera. En toen ging het ook een beetje lopen. Wilden de spelers ook graag komen. En de resultaten, die waren positief. Daardoor kwamen de spelers ook wat makkelijker. Dat is echt geweldig. En weet je, ik wil u ook bedanken namens de eilanden. Omdat nu de toekomstige generatie, die gaat ook zeggen van... Hey, het is gelukt, het kan, dus daar gaan we voor. Ja, dat is een mooi voorbeeld voor de kinderen. Zowel op de eilanden. Want wat je terecht zegt, we hebben nou laten zien hoe het kan. Precies. Dus we zijn u heel dankbaar en wensen u heel veel succes. Dank u wel. Ja, heel mooi natuurlijk. Nu begint het weer meer te kriebelen omdat het dichterbij komt. En nee, het is ook mooi dat we die steun die we hier voelen. Eerste training, zoveel mensen die zijn gekomen. Dus dat is heel mooi dat we dit kunnen teruggeven aan de mensen. En dat geeft ons alleen maar meer kracht voor dadelijk op het WK. Prachtig man, prachtig. En voordat dit allemaal gebeurde, wat ging allemaal door je hoofd toen je zeg maar, ja, aan het begin? Omdat iedereen ziet nu het eindproduct, maar ik ben altijd benieuwd naar het begin. Hoe ging dat? Ja, nee, natuurlijk een lange weg geweest. Ik bedoel, ik begon al in 2015 bij Curaçao, dus 11 jaar alweer. Ja. Het is een lange weg geweest en veel situaties gehad, maar altijd geloof in gehad dat we het konden halen. Dus ik denk dat het belangrijkste is. We hadden altijd geloof. Ja, Snel is het hoor. tuurlijk. Ik had altijd geloofd dat we het konden halen, dus dat is het belangrijkste en dat hadden we als groep. Dat hadden we, ja, ik denk heel veel mensen dat we hadden. Maar ja, je moet het natuurlijk wel doen, dus uiteindelijk hebben we dat gedaan. En ja, dat is gewoon heel mooi dat we dat kunnen halen met Curaçao. Ja, tuurlijk man, ik denk dat is het grotere plaatje, weet je. Ik bedoel, dat we het gehaald hebben, dat is mooi. Maar dat je dat terug kan geven aan de toekomst. You know? Die kinderen hier zijn allemaal de toekomst van Curaçao, Aruba, Bonaire. Dus het is alleen maar mooi dat we hun die motivatie kunnen geven dat alles mogelijk is. Als wij met Curaçao naar het WK kunnen, dan is alles mogelijk. Prometo turcos, dank ik op het trece, nos hende ng kas. Pasobra wa Holanda ta Holanda, pero nos sasi, ku Rotterdam, ta kas. Dus banda sério si, dank you Roman, ku base sa aqui para nós. Kiko a ponego pensar em trece a seleção aqui em Rotterdam. Para de prometer, mas recebi chamada de manager de seleção. Walter, shout out naar Walter die komt in mijn store. Niks, Kiko nos por hasi, para algo na Holanda. Me digo, sabe? Mesmo conosco não agradecemos, para o momento que nós agradecemos com o DECA focado, temporada aí, nem DECA estava indo, então nós horas que do DECA focado piece of Curaçao. Juist. Nós temos pedra de Curaçao, na celebração caminda, nós turamos com Curaçao também, Copa Mundial. Dus no momento eu na bel metro me digo, sabe? Me viaje nós temos um cosplay que eu ora para tu rende. Sei que Uber Rotterdam, então nós vamos em busca de veld, me sora koffie também. Waar mi direito pensava, niks, não esquece torneio. Eu disse, ok, vamos join junto, já que vamos para tu não sendo não. Começa a mirar aqui, ele está chegando aqui a Dubai, não sendo não da lado, mas sempre, mas não que eu tenho, mira na riba velho. Agosa. Isso. Não, tremendo, irmão. E que de preparação ao aqui off, me dá mais na cava que eu vou tendo coisas que set cava para eu ega na conta bem. Que coisa aqui? Vila Itália, Casa de Curaçao. Wagei? Vila Itália, Rotterdam, a Casa de Curaçao, caminda rond Holanda, België e Duitsland evita. Mi spera para ganhar carte, você o carte não vai novo duro. Wabo pura. Sim, wabo pura. Dus, sei mas tanto, você sabe, nós estamos por banda de mais e mais. Assim como nós ainda como Papiamento TV, tá algo importante para nós como Papiamento TV, 13 mais coisas para nós ainda, 13 amor para nós ainda, 13 entretenimento, 13 the good vibes, com great. Você sabe, nós Isla merece. E a união foral, você sabe, sobre Maria Paracu, o que está passando aqui na World Cup, é união, você sabe, Geona começa com Aruba, Curaçao, Bonaire, One Love, Irsais também, pero o que mais que nunca, bota sentir, mané, é como que vai estar aqui para ver medalha, real. Você aqui é bonita dessa aqui com
no está tres islas chiquito, pero de momento não aqui não sinto mais uno. Juist, juist. Dus nós estamos orgulhosos de algo assim aqui, de que Bonaire também tem com seus cauder, bau de Corsau, Aruba mesmo costa tem com seus cauder, bau de Corsau, shout out na Gion, que tremendo trabalho que ela faz, que manda agora que tem set de artistas na U Corsau que também está sacando op música, essa aqui é lo que trabalha over DJ eigenlijk, que manda para nós colaborar, nós todos juntos e você trazer mais love, mano, você acaba, mundo tem suficiente hate guys, mundo tem suficiente Cosmalo, lá nós de Aruba Corsau, Bonaire, porta voorbeeld para o mundo, se não está chiquito, pero grande no coração. Ja, de keer nós estou contento de estar aqui na também, só toch de nós ainda não, tá algo great para nós assim, a seguinte geração que está vindo, então de keer toch importante para nós estar aqui na. Tremendo, tremendo. Aqui, Scotland, next destination. Quando é que preparação? A preparação também é bom. De keer toch nós sentimos amor também com nós na training na com nós estava aqui na com estava da bri, que nós estamos contento, nós está claro para Scotland. Ah, hermano, tu kost bom, dus deseavo bendição e tu kost bom. Vai para Bom, dank Candela. Hey, dus we staan al bijna op het punt dat we in Schotland kunnen spelen. Hoe voelt u zich en hoe gaat het met de voorbereidingen? Nou, de voorbereiding gaat heel goed. We trainen goed. We zitten in een prachtig hotel in Huis de Duin, in Noordwijk. De sfeer is goed, dus ja, die wedstrijd moet nu komen en dan kunnen we zien hoe ver we staan. Het was echt een hele speciale, magische voorbereiding tot dit moment, dus tot de WK. Hoe heeft dat zelf beleefd als u nu terugkijkt? Ja, dat was natuurlijk wel sensationeel dat zo'n heel klein landje de WK kan halen. En dat, nou ja, dat is natuurlijk een geweldige prestatie geworden. Ik neem aan dat het voor u een soort van visie was van een klein eiland op het WK zo ver te krijgen. Jawel, we hebben er heel hard voor gewerkt met z'n allen. En Dikke was daar natuurlijk de toonaangever die alles regelde. En ja, dan zie je gewoon wat je nog kan bereiken met heel veel enthousiaste mensen. En met toch wel jongens die voor hun land willen spelen. Mijn laatste vraag is, hoe is het om met de General, met Dickie te werken? Ja, wij werken al zo lang samen. Al van een hele lange tijd overal in de wereld bij me. Dus ja, wij zijn gewend om met elkaar te werken en we maken heel veel plezier. En we zijn heel serieus. Dus dat gaat uitstekend. We kunnen niet zonder elkaar. Dat vind ik prachtig. Dankjewel en ik wens u heel veel succes bij het WK. Dankjewel.